Laat die lucht naar de banaan. Por favor, la que traja. We hebben vanavond in samenwerking onder leiding van de deurwaarder Magali Cruz een grote actie uitgevoerd in de Passeio en Herencia, Texas de Brazil. Er zijn een aantal winkels, kiosken gevestigd waar namaak Louis Vuitton, Christian Dior en Fendi producten worden aangeboden. Maar ook van andere merken zoals Nike en Puma. En deze zijn op aangeven van de deurwaarder in beslag genomen. We hebben grote hoeveelheden in beslag genomen en deze worden nu beoordeeld, geteld en uiteindelijk wordt alle namaak vernietigd. Het is dus op deze manier door ons uit de handel gehaald. Ja, we pakken deze handel aan. Het is strafbaar en we zien dat door het jaar heen worden er veel controles gedaan door onze experts, de merkenexperts. En als er namaak wordt aangetroffen, dan worden wij daarover bericht en worden er acties ondernomen om het uit de handel te nemen. Er zijn hier veel partijen die veel geld verdienen aan het importeren van illegale nagemaakte spullen van de merkhouders zoals Louis Vuitton. En die worden te koop aangeboden aan met name de toeristen hier voor heel veel geld. En ja, dat is waar we tegen optreden. Dus het gebeurt het hele jaar door en we doen het al jaren en we blijven dit doen. Ja, het gaat om heel veel tassen. Het zijn modeartikelen, tassen, handtassen, maar ook sieraden, horloges van Rolex bijvoorbeeld. Armbanden, petten, heel veel zonnebrillen. Dat is wat we hier zien. Deze producten die worden grootschalig nagemaakt en hier te verkoop aangeboden. Het gaat om deze producten die worden nagemaakt met deze merken en die zijn in beslag genomen. We hebben het nu over, ik denk honderden, misschien wel tegen de 1000 aantallen aan spullen. Riemen, ook broeksriemen, portemonnees, alles. Vele honderden spullen aan stuks, honderden goederen. Dat was het.